Dagteksten, dinsdag 30 mei 2023, nummer 11, vers 23. Zou de hand des Heren te kort zijn? Zou de hand des Heren te kort zijn? Nummer 11, vers 23. Het leerwoord gehaald uit Matthäus 18, vers 19. Jezus zegt, voorwaar ik zeg u, dat als twee van u op aarde iets eenparig zullen begeren, het hun zal ten deel vallen van mijn Vader die in de hemelen is. Jezus zegt, voorwaar ik zeg u, dat als twee van u op aarde iets eenparig zullen begeren, het hun zal ten deel vallen van mijn Vader die in de hemelen is. Matthäus 18, vers 19. God van liefde, God van trouw, onze Vader die in de hemel woont, u die voorziet in alles wat we nodig hebben. We komen vanmorgen weer voor uw troon van genade met een dankbaar hart, vol eerbied en respect voor wie u bent, o Heilige Vader, Heilige Zoon en Heilige Geest. Dank u dat wij van alle drie mogen getuigen, die drie eenheid die in ons leven is. Leer ons in u te geloven en te zien dat we niet met menselijke ogen naar dingen moeten kijken. Inderdaad, Vader, niets is onmogelijk voor u om ons te geven als wij het nodig hebben en als wij eenparig daarom vragen. Dank u, Vader. Wij komen met een oprecht hart bij u en vragen u om ons te vergeven. Als we twijfelen, als we proberen om op eigen kracht dingen te realiseren. Soms met geweld, o Vader, vergeef ons, onze vredevorst. Daarom bid ik voor doorbraak in de harten van elk een die twijfelt aan uw liefde, aan uw zorg, aan uw bescherming, dat ze mogen weten dat u doorbreekt in elk hart. Dat we mogen verkondigen dat u de enige Heer en Heiland bent die bij machte is om ons veel meer te schenken dan wij durven denken of vragen. Daarom vragen wij een doorbraak voor ieder Heer. We danken u ook voor degene die na een zwaar lijden naar huis geroepen zijn. Maar wilt u ook zijn met degene die het gevoel hebben dat hun geliefde zo vrij plots heen gegaan is? Troost hen, Heer, zoals u dat alleen kan. Neem hen in uw machtige armen en geef hen weer die hoop om verder te gaan. Vandaag willen we de gebieden met natuurrampen voor u brengen. Verzacht het leed en de ellende, Heer. Help ons zien dat er altijd anderen zijn die het erger en zwaarder hebben dan ons. En help ons om daar te zijn. Om te bidden of om te helpen of om bij te staan in de noden. Zo willen we u vragen, Heer, om de onschuldigen in oorlogsgebieden te beschermen. En we danken u dat u ons rust kan schenken. Vandaar dat wij uw wapens gebruiken. Die geestelijke wapens, het woord van u. Dat zo kostbaar is. Dat wij dat kunnen aanbieden aan anderen, Heer. Zodat ze troost mogen vinden voor hun harten. Voor elke pijn en moeite
Wees u met een ieder Heer, dat wij mogen gaan en staan in uw genade, opkijken naar u en met u gaan de overwinning tegemoet. In Jezus' naam, amen.